We staan nu nog in een leeg lokaal, maar dat gaat veranderen vandaag. Hè? Ja, dat mag ik toch hopen. We gaan vandaag beginnen met de VAN-opleiding. Met 8 studenten gaan we vol van start. Ik vind het ontzettend mooi. Dit is echt wel een bijzonder moment. Het initiatief om een voetopleiding te beginnen is al enkele jaren geleden ontstaan. Hoe moeizaam of hoe makkelijk ging dat proces? Nou, het meest lastige was eigenlijk om in dat proces genoeg kandidaten te vinden. Dus we hebben heel veel gedaan aan marketing en aan naamsbekendheid. Samen met de bedrijven en met Eres. Hoe ben jij bij deze opleiding gekomen? Die werd mij aangeboden door mijn coördinators op mijn werk bij Arla Foods. Dus, en die neem ik aan. En wat denk je te bereiken als je die opleiding gehad hebt? Dat ik bekwamer word in mijn werk als operator bij Arla. En voor de rest is met name Eris en Arla is bezig geweest met het samenstellen van het programma inhoudelijk. En dat ging eigenlijk heel makkelijk. Dus dat programma, daar heb ik heel veel vertrouwen in. En dat komt ook helemaal goed. Ben ik toch heel benieuwd wat er in die opleiding zit. Alles wat een student, wat een werknemer in de foodindustrie nodig heeft. En dat gaat van microbiologie en houdbaarheid tot productietechniek, tot logistiek, bewerkingen. Eigenlijk alles wat iemand maar nodig kan hebben als hij in de foodindustrie werkt. En naast de opleiding hebben we dus ook studenten nodig. Dus voor jullie ook allemaal ja, hartelijk welkom. Nou, het is voor beter voor je toekomst. Meer dingen komen te weten. En het is ook beter voor jezelf om jezelf uit te breiden, zeg maar. En kom je ook uit deze hoek voor de food of helemaal niet? Ik kom zelf uit Amersfoort. En ik kom niet uit deze hoek. Maar het is wel interessant om dingen achter te komen. Maar behalve het programma komt er natuurlijk nog veel meer bekijken. Bijvoorbeeld de financiën. Is dat goed geregeld intussen? Ja, nou daar hebben we ook wel aardig wat moeite voor moeten doen. We zijn natuurlijk heel blij dat de gemeente al best wel snel heeft gezegd van wij willen ook een bijdrage leveren. Mits er natuurlijk ook iets vanuit de provincie komt, vanuit de regio-deal. Dat was nog wel het een en ander lobbywerk, zullen we maar zeggen. Uiteindelijk is dat gelukt. Iedereen is gewoon heel erg positief over dit initiatief. En het is eigenlijk ook een voorbeeld, met name omdat het op mbo-niveau nu is en niet op wetenschappelijk niveau. En dat initiatief was er in deze regio nog niet. Dus vandaar dat men heel positief over is en daar een bijdrage aan wil leveren. Wat ik mooi vind als ik naar de lijst van bedrijven van de Food Academy kijk, dan zit daar van alles in. Van een wat kleinere bedrijven tot de hele grote bedrijven, de logistiek, de verpakkingsindustrie. Het is een hele mooie samenwerking die zich ook niet alleen beperkt tot Nijkerk. En dat is ook mooi. Hè? Het heet Food Academy Nijkerk, maar inmiddels zijn we heel erg blij dat bedrijven uit Bunschoten, uit Barneveld, Harderwijk, nou misschien inmiddels al meer dan dat ik nu noem, zich aansluiten bij dit hele mooie initiatief. Wat me opvalt is dat hier een tafel staat met vooral computers. Nou, wij werken niet meer met boeken. De boeken staan in de computer. En de rest van de les is nog gewoon net als vroeger, althans, heel veel praktijk. Maar in plaats van een boek gebruiken we een computer. Nou is dit de eerste opleiding, hè? Komen er meer? Ja, de bedoeling is, we starten nu met een BBL-opleiding. Dus dat is een werken en leren. Maar de bedoeling is dat we ook met dagonderwijs gaan starten. Dat zal nog best een uitdaging worden om jongeren enthousiast te maken voor het beroep. En daarvoor hebben we natuurlijk ook de eerste lichting nodig om als soort ambassadeurs op te treden, als rolmodel. Maar in ieder geval willen we ook met die BOL-opleiding starten. Dus dat is, ja, dan heb je het wel over jongeren vanaf ongeveer 16 jaar. En dan loop je ook wel tegen wat dingen aan. Hè? Dus met name jongeren van 16 tot 18 kunnen nog niet echt ploegendiensten draaien. Dus daar zullen we ook met de bedrijven een draai aan moeten geven van hoe gaan we dat invullen. Daar zijn we nog mee bezig, want we hebben op dit moment die jongeren nog niet. En ja, ook met name voor die marketing zullen we veel aandacht hebben de komende tijd. U heeft er zin in? Ik heb er helemaal zin in.